Zeeland is een wereldkampioen rijker en het vogeldetectiesysteem bij Windpark Krammer kost een ton per jaar. Maar er gebeurde meer deze week. Kijkt u mee naar een overzicht van dag tot dag. Schimmel aan de muren en afbrokkelend pleisterwerk. Sluiskil kampt al jaren met overlast van water dat zou doorcijpelen vanuit het kanaal van Gent naar Terneuzen. Een groep inwoners heeft de stichting Wateroverlast Sluiskil opgericht. Ze stellen Rijkswaterstaat en de gemeente Terneuzen aansprakelijk. Bijvoorbeeld in de zomermaanden dan zit het vocht hier tot 60 centimeter vanaf de grond. Zie je gewoon een hele vochtige plek op de wand. De bewoners hebben al eerder geklaagd, maar kregen 0 op het request. We hebben hier een onderzoek laten doen door een bureau. En het blijkt dat de bewoners ook zelf verantwoordelijk zijn voor de vochtproblemen. En we hebben toen ook aangekaart dat het meeste vocht van het kanaal afkomt. Maar ze doen er gewoon niks aan. En we hebben dat diverse malen aangekaart bij de gemeente, maar er komt niks los. Bent u boos? Ik ben heel boos, ja. Getreuzel, knullig, niet oprecht. Het werd staatssecretaris Barbara Visser niet makkelijk gemaakt in de Tweede Kamer dinsdag. Ze werd daar bevraagd over de marinierskazerne die er volgens de SGP al lang had kunnen staan. En de Zeeuwse bestuurders zijn nog bozer dan ze al waren. Staatssecretaris Visser was naar de Kamer geroepen om vragen te beantwoorden over de marinierskazerne. ChristenUnie, PvdA, GroenLinks en SGP wilden uitleg over de bestuurlijke ruzie die is ontstaan tussen de staatssecretaris en de Zeeuwse bestuurders. Dank u wel, voorzitter. En ik heb goed begrepen dat de staatssecretaris ook zelf erkent dat er allerlei dingen zijn fout gegaan in de communicatie ook met Zeeland. Dat er op dit moment natuurlijk grote onzekerheid is in Zeeland of de kazerne nog wel doorgaat. Volgens Visser is er vorig jaar een dilemma ontstaan tussen de beloofde bouw van de kazerne in Vlissingen en het voortbestaan van het Korps Mariniers. Dat stroomt leeg en de verhuizing naar Vlissingen is daar volgens de mariniers de schuld van. Maar de SGP begrijpt niet dat dat dilemma nu opeens zo'n grote rol speelt. Zijn we nou eigenlijk nog geen stap verder dan een dilemma te schetsen? Hoe kan dat er zo getreuzeld is op dit dossier en die beloften gewoon niet veel eerder zijn nagekomen? En is het niet zo dat juist die onduidelijkheid ook weer tot uitstroom kan leiden? De PvdA vroeg zich af of het bij het dossier marinierskazerne gaat om een bewuste strategie of een aaneenschakeling van knulligheden. In Zeeland zelf vandaag veel verontwaardiging over een bericht in de media dat op het ministerie van Defensie in november al bekend zou zijn geweest dat ze voor een nieuwe marinierskazerne de voorkeur gaven aan Nieuw-Milligen bij Apeldoorn boven Vlissingen. Aanleiding voor het Zeeuwse provinciebestuur om te zeggen wij willen daarover nog deze week een gesprek met staatssecretaris Visser. Een open en eerlijk gesprek. Wij willen de marinierskazerne, maar als die niet komt, dan willen we dat ook eerlijk horen en moet er gesproken worden over compensatie. Commissaris van de Koning Han Polman die heeft zich tot nu toe afzijdig gehouden in de media over de marinierskazerne, maar heeft vandaag ook verontwaardigd gereageerd. Want hij zegt als het werkelijk zo is dat ze bij Defensie al zo ver waren bij Nieuw-Milligen, dan is er blijkbaar sprake geweest van een geheime militaire operatie achter de rug van Zeeland om. En de provincie, gemeente Vlissingen en het waterschap gaan dinsdag naar Den Haag om met staatssecretaris Visser van Defensie te praten over die marinierskazerne. Gedeputeerde Dick van der Velde wil dat staatssecretaris meer openheid van zaken geeft. Wij zullen vasthouden aan onze vraag om alles open en eerlijk op tafel te leggen. Dus we gaan ook hopen dat dat gebeurt, zodat we in de toekomst niet meer in hoeven te gaan op zogezegd betrouwbare bronnen, maar dat wij eerder van alles op de hoogte zijn dan de anderen. Het is overigens het tweede overleg met de staatssecretaris in korte tijd. Vorige week kwam Visser naar Middelburg om tekst en uitleg te geven over het mogelijk afblazen van de verhuizing. Dat gesprek verliep koel. Visser gaf toen voor het eerst toe dat er naar alternatieve locaties voor de kazerne is gekeken. En dan, we hebben een wereldkampioen in ons midden. Hier in Zeeland. Shirin van Anrooy, de kersverse wereldkampioen veldrijden, is van de week weer thuisgekomen in Capelle. Vorig weekend werd ze namelijk in Zwitserland de beste van de wereld bij de junioren. Het is wel een heel leuk gevoel eigenlijk. Ja, het is wel speciaal ook. Het is toch, ja, je weet van tevoren dat het mogelijk is, maar toch is het alsnog wel heel onverwachts eigenlijk. En daar ligt die plak, hè? Op tafel. Ja, die is wel heel erg mooi. Hij is ook niet te klein, zeg. Nee. Wat weegt hij? Geen idee, maar best wel veel. Hij voelt goed zwaar. Ja. Ja. Wat ga je nou doen met zo'n plak? Nou, ik heb eigenlijk besloten vandaag dat ik samen met mijn EK-tuurlijk hem in ga laten lijsten. En een medaille erbij en het startnummer ook en dan ergens mooi ophangen.
En dinsdagavond werd Van Anrooy gehuldigd in het gemeentehuis in Capelle. Het aantal mensen met kanker stijgt en niet alleen op hoge leeftijd. Daardoor krijgen steeds meer bedrijven te maken met werknemers met kanker. Er is een speciaal project voor opgezet, I Know How. Werknemers met kanker, ook bij conservenfabriek Coroos in Capelle, kunnen ze erover meepraten. We hebben hier een aantal mensen gehad die zelf kanker hebben gehad. Ja, die hebben we kunnen ondersteunen in het ziekteverzuim en in de reïntegratie weer binnen het bedrijf. Heeft u gemerkt dat u tegen bepaalde zaken aanliep in het proces? Nou, met name dat elk proces anders is. Het is echt een, maar net hoe de patiënt er zelf mee omgaat, maar ook hoe de ziekte verloopt en wat de mogelijkheden en de onmogelijkheden van de medewerker is dan ook. Het project moet voor meer begrip zorgen voor zowel werknemer met kanker als de werkgever. Niet vanuit de regels bekeken, maar vanuit de mens. Ik probeer echt met hart voor de mensen ook te begeleiden en te zorgen dat ze op de juiste werkplek weer terugkomen, als dat lukt in ieder geval. En ook dat het contact met de leidinggevenden ook direct goed is, zodat ze ook daar het begrip en de hulp eigenlijk kunnen ervaren. Volgens Visser is het belangrijk dat collega's de werknemer met kanker niet alleen als patiënt zien, maar gewoon als collega. Het is vaak belangrijk dat de mensen ook gewoon tegen je blijven doen. En je ook de normale vragen durven te stellen van goh, hoe was je weekend? Zonder dat je alleen nog maar vraagt van goh, hoe is je chemokuur geweest? Hè? Dus dat is wel belangrijk dat jij, ook als je dan op je werk bent, ook weer gewoon even gewoon kan zijn en de werknemer bent. Je leven is meer als de patiënt zijn. Zeeland moet nu gaan bouwen voor ouderen. Die oproep doet ouderenorganisatie ANBO aan de Zeeuwse gemeenten. Om de grote golf van ouderen de komende decennia goede huisvesting te bieden, moet er niet meer gewacht worden. En behalve dat het snel moet, moet er veel gebouwd worden of verbouwd. Het is een klus die de gemeente vele miljoenen gaat kosten. Goedemiddag mevrouw Mom. Hallo, goedemiddag. Hoe gaat het? Mevrouw Mom heeft haar plek gevonden. Sinds kort huurt ze een appartement in zorginstelling De Wieken in Zierikzee. Ze krijgt af en toe hulp. Het werd me te zwaar op die bovenwoning. Dat naar beneden kon met de lift, maar het was toch een karwei. Die rollator naar buiten zetten en dat werd me te veel. Zal ik eens een lekker bakje thee zetten voor u? Ja? En je praat met mensen, je hebt contact met mensen uit de huisjes die ook hier eens koffie komen drinken of naar een recreatiemiddag gaan komen. Of... Ja, dat is voor mij heel belangrijk. Net zoals mevrouw Mom zouden alle ouderen prettig moeten wonen, vindt ouderenorganisatie AMBO. Die heeft er onderzoek naar gedaan en het wordt nog een immense klus, want er komt een enorme grijze golf aan. Voor een gemeente als Terneuzen hier bijvoorbeeld heb je het over 28 miljoen euro om alleen al bestaande woningen geschikt te maken. En dan is er nog eens 19 miljoen euro om nieuwe woningen te bouwen. In het totaal 47 miljoen euro. En voor de 4 grote Zeeuwse gemeentes gaat het om vele miljoenen. Dan kom je boven de 160 miljoen euro uit. Dus gemeenten moeten echt gaan nadenken. Hoe gaan we dat doen? Zijn er geschikte woningen? Kunnen we kantoorpanden ombouwen? Kunnen we particuliere initiatieven omarmen? Wat kunnen we doen? Maar het is wel belangrijk om erover na te gaan denken. En er ook haast mee te maken. Want zo'n nieuwe woonvorm heb je niet direct. Als je nu begint met bouwen, dan staat zo'n complex of zo'n hofjeswoning of een hele rij met woningen er natuurlijk pas over een aantal jaren. Dus het is nu eigenlijk al redelijk laat als we nu met z'n allen nog moeten gaan beginnen. Beginnen met bouwen dus. En dan specifiek voor 70+. Mevrouw Mom is voor. Van het begin af aan heb ik het naar mijn zin gehad hier. Thuis gevoeld. Ja, ik heb helemaal geen moeite gehad. Nee. Dat is wel, ik noem het een zegen. De winnaars van de For Freedom Awards van dit jaar zijn bekend. De Verenigde Naties krijgen de overkoepelende award. Secretaris-generaal Antonio Guterres van de VN komt naar Middelburg om de prijs in ontvangst te nemen. Een van de andere prijswinnaars is schrijver en presentator Sander de Kramer. Hij krijgt de award voor vrijwaring van gebrek voor het opzetten van hulpprojecten voor mensen in nood.
De For Freedom Awards worden in de Nieuwe Kerk uitgereikt op 14 april. Het signaleringssysteem op de windmolens bij de Krammersluizen dat botsingen met vogels moet voorkomen, blijkt effectief. De molens stoppen met draaien als de dieren te dichtbij komen. Het is het eerste windpark in Nederland dat zo werkt. Maar dat stilzetten kost wel veel geld. Deze molens die zijn voorzien van een detectiesysteem voor vleermuizen. Beddetectie noemen we dat. En er zit een systeem op wat werkt met beeldherkenning. Wat vogels kan herkennen. En wat dan ook een turbine kan stopzetten. Of een geluid kan produceren waardoor vogels van koers wijzigen als ze zeg maar koersen op een windturbine. En of de windmolens stoppen met draaien, omdat er vleermuizen of vogels te dichtbij komen, kunnen ze hier zien, in de controlekamer van het park. Het is wel heel erg seizoensafhankelijk. Met name vleermuizen, dat is een bepaald seizoen waarin die vliegen. En ook alleen in de nachtelijke uren. En vogels die detecteren we juist weer in de daguren. En ook dat is weersafhankelijk, maar ook seizoensafhankelijk welke type vogels er vliegen. Maar elke turbine staat wel een aantal keer per dag stil, omdat er vogels langs vliegen. De camera's op de molens kijken 360 graden rond. Registreren ze een vogel binnen een straal van 600 meter, dan schakelen de molens zichzelf uit. Dat is te zien op dit filmpje als een zeearend de turbine nadert. Voor vleermuizen geldt hetzelfde. Via de microfoons op de molens worden hun ultrasone geluiden opgevangen en houden de wieken halt als ze in de buurt zijn. Maar niet draaien kost geld. We hebben eens gekeken naar wat het ons gemiddeld ongeveer per maand kost. En we zitten nu op ongeveer 10.000 tot 15.000 euro per maand. En dat wisselt een beetje per seizoen, maar daar moet u ongeveer op rekenen. Dus dat is een behoorlijk bedrag. En om het aantal stops te verminderen wordt gekeken of aanvliegende vogels van koers kunnen worden veranderd. We zijn nu aan het testen van hoe reageren vogels op dat geluid. Als ze dus bijvoorbeeld onder de turbine aan het fourageren van aan het rusten zijn. Maar omdat de molens tussen 3 natuurgebieden staan, is voorzichtigheid geboden. Want als dat bij wijze van spreken heel veel verstoring oplevert, dan is het voor ons een overweging om dat geluid bijvoorbeeld niet te gebruiken. Omdat je hier toch relatief weinig slachtoffers vindt. En dan weegt de verstoring niet op tegen het aantal slachtoffers. Meer onderzoek is nodig. Voorlopig zal dit beeld dus nog regelmatig te zien zijn. En na ruim een jaar draaien zijn er tot nu toe zo'n 20 dode vogels gevonden onder de molens. Het ging hierbij voornamelijk om zeemeeuwen en eenden. En of dat echter alles is niet bekend, omdat er ook vogels in het water kunnen zijn gevallen die niet zijn teruggevonden. Volgens het windpark overigens zijn 20 doden op 34 molens niet veel. En de Stelle in Oostburg is het laatste verpleeghuis in Zeeland dat nog 2 persoonskamers heeft. Niet voor echtparen, maar gedeelde kamers. En die gaan nu verdwijnen. Alle bewoners krijgen hun eigen kamer. Het zwaar verouderde verpleeghuis wordt opgeknapt. En dat was niet voor zijn tijd. Er is lang naar uitgezien, maar nu lopen dan eindelijk de bouwvakkers en schilders door verpleeghuis De Stelle. Maar het wordt geen grondige verbouwing, wel een opknapbeurt. Je ziet ook, het is wat gedateerd, dus we gaan het een frisse opknapbeurt geven. Er komen straks nieuwe meubels, nieuwe vloerbedekking. Dus het krijgt een eigentijdse uitstraling. Het gebouw is zo verouderd dat het niet meer de moeite waard bleek om grondig te verbouwen. Binnen 5 jaar wordt daarom een nieuw verpleeghuis gebouwd. Maar nog 5 jaar zo doorgaan in dit huidige pand, dat kon niet meer. Ja, het is netjes geworden, hè. Maar we wachten nog op de nieuwe overgordijnen, maar die komen ook wel. Alle slaapkamers krijgen een opknapbeurt. Bewoners kunnen zelf kiezen welke kleur ze op de wand willen. Gebroken wit, omdat ik dat meer fris vond. Als je een donkere wand, dat verveelt gauw, hè. En dat maakt het ook kleiner. Dus daarom heb ik dat zo gedaan. Nu hing hier voorheen ook nog een gordijntje. Het was net een ziekenhuiskamer eigenlijk. Dat is nu ook weggehaald. Ja. Wat vindt u ervan? Ja, aan de ene kant mis je dat wel, maar aan de andere kant maakt het ruimer, hè? Die ziekenhuissfeer, die moet nu verdwijnen. Geen gordijnen meer rond het bed. En de laatste 8 2-persoonskamers op de afdeling met mensen met dementie verdwijnen ook. Iedereen krijgt een eigen kamer.
We zijn ook heel blij dat we van de tweepersoonskamers al iedereen een eigen kamer heeft. Voor ons, voor de verzorging, is dat echt een groot verschil. Ook voor de mensen zelf. Als je iemand moet verzorgen, ook in de nachtelijke uren. Je moet bij iemand de buurman helpen, dan wordt de buurvrouw weer wakker. En dat is niet echt prettig. Zo Annie, waar heb jij zin in? Waar heb ik zin in? Er is andijvie of bloemkool. Jarenlang was de situatie zorgelijk in de stellen. De inspectie voor de gezondheidszorg maande om de zorg te verbeteren. Nu Zorgzaam de stellen heeft overgenomen en er geld is gevonden om te investeren, wordt niet alleen het pand opgefrist, maar ook de zorg aangepakt. We gaan in kleinere leefgroepen gaan werken strakjes. Dat we toch meer rust creëren en ook meer kan voldoen aan wat ze graag willen en wensen. Kleinere woongroepen, meer verpleegkundigen en demente bewoners krijgen straks meer vrijheid. Dan krijgt de bewoner een zender om. Dat zal door middel van een polsbandje zijn. En per bewoner wordt dan gekeken ook van hoeveel vrijheid kan een bewoner ook aan. Sommige bewoners zullen misschien nog in staat zijn om naar buiten te gaan. En sommigen kunnen bij wijze van spreken tot zich vrijuit in het gebouw bewegen. Het is alsof de stellen een sprong in de tijd maakt. Voor de zomer is de renovatie afgerond. Het wordt steeds moeilijker om in Zeeland aan een huisarts te komen. Vooral voor mensen die zich nieuw in een gemeente vestigen. Dat zegt de Zeeuwse Huisartsencorporatie. In Middelburg is al sprake van een patiëntenstop. En in Goes en Vlissingen wordt de situatie steeds nijpender. Met zorgverzekeraars wordt naar oplossingen gekeken. Bijvoorbeeld digitaal contact met de huisarts. Zoals beeldbellen, zodat patiënten niet meer altijd naar de praktijk hoeven komen. Ja, dat zou kunnen, inderdaad. Ja, dat is de huisartsenzorg van de toekomst. Dat wil niet zeggen dat het hier in Zeeland over 2 jaar zo aan de orde is. Daar zijn allerlei ontwikkelingen die spelen. De rechtszaak die de PVV in Tolen heeft aangespannen tegen de gemeente gaat toch door. De zaak draait om geheime stukken over zwembad De Spetter, dat voor €1,5 miljoen is gerenoveerd, maar meerdere keren dicht moest vanwege troebel water. De eerste geheime stukken over de renovatie zijn vorige maand al openbaar gemaakt. Maar de PVV vreest dat het bij die documenten blijft. Op basis van communicatie met de gemeente heeft de partij twijfels gekregen of de andere stukken nog wel openbaar worden gemaakt. En we kregen storm en daarom wordt morgen op de Stormvloedkering het NK tegenwindfietsen verreden. De weersverwachting is perfect, windkracht 9. Als je op de fiets zit, wat gaan die fietsers daar meemaken? Ja, hangt van je fiets af, hè? Hoe zwaar je bent, hoeveel kleding je aan hebt, hoeveel wind je vangt. Het is natuurlijk niet te veel zijwind, dat is weer gunstig, maar uiteraard is zo'n wind altijd turbulent, dus dat is nadelig. Ja, vanaf windkracht 9 kun je natuurlijk toch al vanaf worden gewaaid als je een beetje pech hebt. Dus. De spelregels zijn simpel. 8 kilometer keihard beuken tegen die wind in. En ja, met natuurlijk redelijk wat snot voor de ogen. De winnaar die gaat er ongeveer een minuutje of 20 over doen. En die krijgt natuurlijk de zoenen van de rondemis en die prachtige kampioenstrui. Binnen een dag waren alle 200 deelnemersbewijzen vergeven. En omdat het toch wat heftiger gaat waaien dan verwacht, start de wedstrijd 2 uur vroeger. En zo bent u weer helemaal bijgepraat. Op onze site en app kunt u terecht voor het laatste nieuws. En voor nu nog een fijne avond.